natuurlijk. En ik hoop dat jullie nog toekennen. En ik moet zeggen, en dat had ik weer precies, dat het één nog lastig is, maar zeker ook dit jong. Maar er geeft nog even terug toe, want we zitten nog in de zaal. Voor wie die moet verschillen op 1 punt. Geen 11, nee 1 punt verschil. Wij gaan heel erg John Jansen, Wisseltrofee, Oetrijken.